Er is vanzelfs een heel soort te vertellen hoe de persoon en voetballegende Abel Enstra. Dat is al te lezen op een recent uitgebrachte squirkalender. Deze kalender is ook de aanleiding van de tentoonstelling. Om de 3 maanden wisselen wij de tentoonstelling. En de bedoeling is dat wij de objecten die te zien zijn op de blaadjes van de scheurkalender, dat men die hier in het echt kan bewonderen. Dus dit zijn 8 wat kleinere deeltentoonstellingen. Je moet een beetje zien als het verzamelen van voetbalplaatjes. En nu doen wij eigenlijk hetzelfde. Dus bezoek alle 8 tentoonstellingen en heeft u samen een totaalbeeld van Abel Enstra. Maar dat verhaal van Abel Enstra is bij de tentoonstelling nog net volslijn. Bij het museum hopen ze dan ook op bijzondere verhalen van bezoekers. Wat weet u nog van Abel Enstra? Of welke leuke herinneringen heeft u aan Abel Enstra? Want in 2020, echt wanneer we 100 jaar Abel Enstra gaan vieren, maken we een grote overzichtstentoonstelling. En de reacties die mensen geven, dus het verhaal van de bezoeker, wordt echt de basis van die tentoonstelling. Dus echt de legende Abel Enstra volgens iedereen die nu nog herinneringen heeft aan Abel Enstra.